Afke en Geert de Vries sjouwen Joert het laatste gwot uit de keet. Haar een 13-jarige dochter is er binnen en een zoon van 3 man is er verstaan. Er zit een soort emotie onder de keet en ze hien er graag blauwe wollen. Maar dat mij net, dus moeten ze verder. Eerst in een appartement en dan 4 weken in ieder geval. En dan hoop je dat hier wat gebeurt. En dat in ieder geval de vlier er dan in zit. En dat we dan weer opbouwen kunnen. Afke en Geert begonnen 16 jaar aan de verbouwing van haar huis. Maar er ging van alles mis met de vlier. 3 bouwbedrijven verder leidt die nog heel dit even. Ze vielen haar in de steek litten door de gemeente. De laatste jaren had alleen nog waarnemend burgemeester Aalberts een keer op beziet West. Eindelijk is iemand die je komt te zien. En die had toen niks aan van nou, wat je gebeurt, dat is net best. Ik zal het oplossen. En wat het er oplost? Niks. Hij zit je alleen met zin te werken. De Vries kent het heel lang net meer aan. Hij draait er net omheen dat hij soms met zelfmoordplannen omrent. Zijn vrouw hoopt dat de verhuizing naar een oorplak helpen zal. We moeten het proberen om los te laten. En de ondernemer en de constructeur en de gemeente. Dat die er nou voor zorgen dat het onder bouw en regelgeving voldoet. Zat het moet en een tekening. Als er een tekening is, dan moet het erom voldaan. Ze moeten zorgen dat het goed komt. Na al die jaren had Geert er net volle vertrouwen meer in. Nou, eerst wel, maar ze staan gewoon net meer. Afke liet de hoop net zakje. Ik heb vertrouwen.